grootste vriend, dat is een kat. Het is Tikkie Dik. Hey, hallo allemaal. Wat leuk dat jullie er zijn, joh. Zeg, welkom bij de voorstelling Tikkie Dik en zijn vriendjes. Dus ga maar even lekker onderuit op je stoel zitten of op de bank en pak je dat Tikkie Dik knuffel erbij. En ik heb nog een verrassing voor jullie, want Jet Boeken gaat voor jullie Tikkie Dik tekenen. Nou, veel plezier, hè? Tikkie Dik is oranje, zijn strepen en zijn neus zijn rood. Getekend en geschilderd, met penseel en een potlood. Tikkie Dik woont in een boek, maar vandaag komt hij op bezoek. Maar hij is niet alleen, er lopen heel veel vriendjes om hem heen. Tikkie Dik die is leuk, Tikkie Dik die is cool. En vriendjes heeft hij een heleboel. Miauw, miauw. Kijk, daar kruipt de slak op zijn gemak. Dag meneer de slak. Hallo. Hallo. En onder de grond woont een mol. En die komt soms even uit zijn hol. Hallo mol. Goedendag. Goeiedag. Goedendag. Een muis rent door het huis. En zijn kattenvriendjes heten Vlekje, Rover en Poesmuis. Tikkie Dik die is leuk, Tikkie Dik die is cool. En vriendjes heeft hij een heleboel. Miauw, miauw, miauw. Een kikker springt in de lucht. Kwak, kwak, kwak. Moin. En de vogels vliegen ook in de lucht. En Tikkie Dik zijn beste vriend. Hoe heet hij ook alweer? Dat is Beer. Tikkie Dik die is leuk. En Tikkie Dik die is cool. En vriendjes heeft hij een heleboel. Tikkie Dik die is leuk. En Tikkie Dik die is cool. En vriendjes heeft hij een heleboel. Miauw. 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 Zal toch niet? Ja, het is Tikkie Dik. Hé, hey, hallo Tikkie Dik. Lag je nog te slapen of zo? En zat je daarna ook nog even op de kattenbak? Hé, hey, Tikkie Dik, Jet Boeken heeft net een hele mooie tekening van jou gemaakt. Echt waar. Hé, hey, wat gaat hij doen? Hij komt eraan, ben benieuwd. Hij doet de deur open. Hij gaat toch niet op de waslijn lopen? Dat kan hij toch helemaal niet? Echt niet? Nou, ik denk het wel. Dat is wel knap, hè? Tikkie Dik klimt op de waslijn. Dat is wel eng, maar ook een beetje fijn. Hij klimt uit het raam en loopt er
Ineens hoort hij geklap. En iedereen zegt tikkiedik, wat is dat knap. Klap jullie maar mee, want het is een echte acrobaat. Kijk eens hoe die op die baslijn staat. Je bent een echte circusartiest. Woe! Oh, wat gebeurt er? Gaat het nog goed? Oh. Oh, hij valt er bijna af! Tikkie Dik, pas op! Ineens hoort hij geklap. En iedereen zegt Tikkie Dik, wat is dat knap? Klap maar mee! Hij is een echte circusartiest, ja! Kijk eens hoe die op die baslijn staat. Hij is een echte circusartiest. Hij is een echte circusartiest. Hij is een echte circusartiest. Tikkie Dik, dat was een knap kuntje, zeg. Je leek wel zo'n koorddanser in het circus. Gaan we nu brokjes eten? Oh, maar ik weet wel een truc met een bal. Oh, maar ik kan koppeltje duiken, hè? Ja, en ik kan heel goed koorddansen. En ik kan heel goed brokjes eten. En ik kan koppeltje duiken. Hé, hey, en dan ben ik de clown, jongen. Hé, hey, jongens. Ja, gek. Hebben jullie het er nou over dat jullie allemaal een knap kunstje kunnen? Ja, ik kan koppeltje duiken. Hé, hey, Dirk, kun jij ook een knap kunstje? Of ik een knap kunstje kan? Ja. Nou, dan moet ik even denken, hoor. Ik weet al wat. Ik kan heel goed op één been staan. Ja, Markie. Saai, hoor. Dat kan iedereen. Ja, dan kan ik ook achter mijn nek gitaar spelen. Weten jullie wat? Als we nou eens een poezencircus organiseren, dan kunnen jullie één voor één je knappe kunstje doen. Ja. En ik kan er lekker bij gitaar spelen. Oh, ja. Doe je mee? Ja. Daar gaat-ie. Dames en heren, jongens en meisjes. Welkom bij het Poezencircus met Tikkie Dik, Vlekje, Rover en Poesmuis. Hey! Welkom bij het Poezencircus. De poezen hebben veel plezier. Welkom bij het Poezencircus. We tellen er 1, 2, 3, 4. De eerste is een clown. Dat is Tikkie Dik. Als hij weer ergens afvalt, hebben kinderen weer heel veel schrik. Oh-oh. De tweede is Poesmuis. Zij klimt op een bal. Ze gaat een stukje lopen op dat ronde geval. Kom, Poesmuis, doe maar mee. Doe je best. Welkom bij het Poezencircus. De poezen hebben veel plezier. Welkom bij het Poezencircus. We tellen er 1, 2, 3, 4. De derde, dat is Vlekje. Oh-oh, gaat ze nou struiken? Oh nee. Zij gaat koppeltje duikelen! En de vierde, dat is Rover. Rover, grijp je kans. Hé, wat gaat hij nou doen? Ik zie het al. Hij begint een Spaanse dans. Jongens, sta maar op en dans maar mee als een Spaanse danseres. Olé, olé. En alle katten die doen mee. Olé. En alle katten die doen mee.
circus. De katten hebben veel plezier. Welkom bij het poezen. En alle katten hebben veel plezier. En we tellen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Applaus voor het poezencircus. Klap maar mee, jongens. Dat is Blaf de Hond. Kennen jullie Blaf de Hond? De ontzettende druk te maken. Nou, zullen we even meeblaffen met Blaf? Blaf maar mee, jongens. De hele huiskamer vol. De hond van de buren, die zit weer te gluren. En zijn naam is Blaf. Want hij zegt paf, poef, paf, poef, paf, paf. Boef, paf. De hond van de buren, die zit weer te gluren. Hij kijkt naar Dikkie Dik. Maar van de schrik loopt Dikkie Dik heel snel weg. Blaf de hond, hou nou je mond. Je blaft prompt en grond. Blaf de hond, hou nou eens op. Stop, stop, stop. Stoppen nou, Blaf. Stoppen nou. Poef, wat een druktemaker, zeg. Nou. Hey, ik zie daar een slak. En die zit helemaal te trillen. Ik ga eens even vragen hoe het met hem gaat. Meneer de slak, bent u thuis? Ik ben er niet. Hoe kan dat nou? Ik hoor u toch? Oh, ja. Ik ben er toch. Kom maar in mijn huisje. Dat kan toch niet? Het is toch veel te klein? Goed, goed. Ik kom wel naar buiten. Oh, dag meneer de slak. Zeg, was zeker een beetje bang voor Blaf de Hond, hè? Nee. Maar ik ben wel een beetje verdrietig. Oh. Ik kan helemaal geen knap kunstje. Helemaal geen knap kunstje? Nou, het enige dat ik kan is langzaam lopen. Oh, langzaam lopen, dat is ook een knap kunstje, hoor. Weet je wat? We organiseren een langzaam loopwedstrijd. Een langzaam loopwedstrijd? Ja, en degene die het langzaamste loopt, die heeft gewonnen. Oh, ik wil meedoen! Ik wil meedoen! Hé, hey, wat een slome slak, zeg. Hé, hey, kun jij dat huisje niet even afdoen? Dan gaat het misschien allemaal een stukje vlotter. Nee, dat gaat niet. Dit huis moet ik altijd met mij meedragen. Hey, zullen we even meekruipen met de slak? Heel langzaam zo. Kruip allemaal maar mee. Ja. Kijk, daar kruipt een slak, met op zijn rug een bak. Die bak, dat is een huis. Die slak is altijd heel snel thuis. Het is een slome slak, die doet alles op zijn gemak. Hij loopt geen lange meters, maar kruipt hele kleine millimeters. Kruipen jullie nog? Het lijkt wel of die stilstaat, of die helemaal niet vooruit gaat. Doet hij een langzaam actie? Of wacht hij op een taxi? Het is een slome slak, die doet alles op zijn gemak. Hij loopt geen lange meters, maar kruipt hele kleine millimeters.
staan jullie maar vast, want ik ben jullie maar tot last. Ik loop nou eenmaal heel langzaam, maar over een uurtje of twee, drie, misschien vier, kom ik eraan. Slome slak, die doet alles op zijn gemak. Hij loopt geen lange meters, maar kruipt hele kleine.